Carnaval bij de Taarbreuk wordt mede mogelijk gemaakt door autobedrijf Schmeets Schummert en Soens Interieurbouw Schummert. Veren we Taarbreuk forever in rood, geel, groen gekleurd. Hartelijk welkom bij aflevering 5 van Carnaval bij de Taarbreuk. Ik ga nog voorstellen aan de kopstukken van de Taarbreuk. Daar zitten we vandaag met op de tafel. We gaan even evalueren. Neven mij heb ik de nu staande vorst, Pascal Kubers. Aan deze kant heb ik Biene Oud-Vorst G. Biene Oud-Vorst G, ja. En hier is de prins wat allemaal om gedraaid heeft dit jaar. Ja. En dan gaan we vooral meteen met beginnen. Patrick, ik wil nog eens vragen. Wie heb ze dit seizoen ervaren? Het best uitgeroepen in januari. Wie wordt dat? Vertel het. Ja, super. Vanaf, ik wist het al vanaf oktober, zeg maar. En vanaf dan gaat het natuurlijk beginnen. Hè. Ja, dan vertelt ze dan vertelt ze wat een paar lui. Vertelt ze van wat er aan gaat komen. Dat ze tenminste de lui een beetje erop wie voorbereid. Van wat er komen gaat, ook een beetje toestemming vragen natuurlijk bij mama of allemaal kind. Hè. Toen wordt een beetje steun nodig. Ja. Was dat er van dit nog vragen? Ja, die had het gewoon niet gerooid, maar goed. Ja, het gerooien? Ja, die het gerooien. Wie is dat gegaan dan? Ja, ik heb me versproken eigenlijk. Ik moest het gewoon doen voor het comité, zei ik. Maar dat kwam niet ganz vertrouwelijk uit. Dus jij zei van die klopt het niet? Ze zei, dat moest ze toch morgen gaan doen? Nee, dat moet vanavond. Nee, dat is me niet. Voor de gek, dat gaat ze anders doen. Ik denk, nou goed, dan heb ik maar verteld uiteindelijk. Want ik wist het wel, hè, Pascal. Van DB werd dat natuurlijk wel dan. Hè? Ja. Maar voor u is het natuurlijk ook moeilijk, omdat voor een deel stil te houden. Want Schummel is een vrij klein dorpje, ons kent ons. Hè? Ja. Dus soms makkelijker om het niet te weten. Daarom. Ja, zoals je zegt, dat klopt inderdaad. Er moest, vooral lui die zijn jaselen met een vraagstelling. Hè? En op een gegeven moment denken ze van, hé, dan moest ik gaan opletten. Want dan gaat het fout en dan hebben ze die bij de oren. Hey, en dan is het afgesproken moment. Ik geloof een uur of 11 worden dat, hè? Dan komen ze die verhalen, ik zo achter in de zaal. En dan wordt of ik in functie even eens de koers naar binnen begeleiden. Maar intussen glipt hij niet zelf weg. Hey, en dan glip ze naar de weerkelder. De kelder in. Ja. We hebben dit jaar door prachtige beelden van Morgenscheet, want dat is uniek, heb ik begrepen van Pieter. Is dat is uniek, ja. Geen bier geweest. En laten we samen even kijken naar die beelden, want die zijn eigenlijk uniek en die wil ik toch niet onthouden. We hebben vlot nog meer beelden zien nu dan dat we in de uitzendingen hebben laten zien. Die geef ik wel af. Je moest hem er gewoon thuis doen. Dadelijk op de bühne. Ja, ze was zo lang mee. Summen van Van Rij, of niet? Huh? Dit is summen van Noet Van Rij, ja. Wat hè? Een knuipje. Ja. Ja, zou ik maken, wacht maar. Ik ga dat netjes doen. Zo ben je doorheen? Ja. Wit, hè? Ja, dus het weet toch zo wit, hè? Ja, dat wordt zelf van het kennen. Ja, maar dit is dit eigenlijk, hè? Dus dan tussen de zaal. Deze willen, ze zeggen, je moet toch wel wil. Ik denk, dat klopt niet, dat moet willen zijn. En als de weggeeft en de trouwens in dat pak. Dan stijgt ze dus op zijn bühne, dan komt ze die kist en dan komt ze van duister, zeg maar, dan komt ze een volle zaal in. Dat wordt een fantastisch gevoel. Ja, Liep. echt.
Ja? Ziek, ja. Ja, jammer dat ze net, door het vuil licht, kunnen ze niet goed zien wat allemaal achter in de zaak. Maar dat is de eerste 2 rieën. Ja. Dus al zo natuurlijk. We kennen dich als Prins Patrick, althans de kijkers kennen dich als Prins Patrick, de deur op Schummer kent dich natuurlijk als film, ja. Maar vertel eens over zichzelf, over een privéleven. Ik ben binnen Schummer ben ik lid van de schutterie al een paar jaar. Daar doe ik het geweer dragen. En ben ik invaller, verrest de vaste vaandeldrager in een andere functie. Dit jaar is er koning, dus dit jaar word ik de vaandeldrager. Daarbij zit ik ook sinds vorig jaar bij het comité. Dat is eigenlijk als een beetje als een grap begonnen. Maar we hebben toch uiteindelijk maar serieus opgepakt met een paar vrienden. Met 4 jongens van ongeveer mijn leeftijd zijn we er met ingestapt. 2 keer per jaar weer gelegen met trampelkeu met te wandelen. Oh ja, dat wel. Ook actief, ja. Zeg, de optocht, dat wordt fantastisch. Ik heb even bieden op de wagen gestaan tijdens de carnavalsoptocht. En kind ze eigenlijk in het dat is het vuur echt natuurlijk als dat een programma dan presenteert. Zo even van bovenaf te kijken wie dat doet, ziet. Maar de hoogste met aan de berg ook liggen, hè? Hoeveel kilo weet ze? Dat weet ik zelf nog niet eigenlijk. Nee? Hoeveel kilo heb je? Dat blijft pas al. 120 ongeveer. 120 kilo. Ja. Dus voor iedere prins hetzelfde. Veel bestellen dat altijd is ook. We kiezen ervoor om kwalitatief gezien fatsoenlijke sloegen uit te gooien. Die kent heel veel kilo's uit gooien van mindere kwaliteit, hoe zich te bij wijze van spreken nog niet voor willen bukken, maar dat is ons keus niet. En de ervaring leert dat van met 10 kilo's dat gewoon verdeeld over de ganse route voor iedereen door genoeg met hebben. Zeg, je optocht over het over. Ja, dat is best wel gigantisch veel uitgebeeld in deze optocht. Hè? Ja. Waar zullen we het mee te maken hebben dan? Nou, ik moet zeggen, dat deed ik natuurlijk wel. Ja, dat raakte ik ook. Ik moet zeggen, ik word toch wel een beetje voor popzak en zoals ik zo moet zeggen. En dat is fantastisch. Dat onderstreept ook een beetje wassen deze in de carnaval. Ik vind het ook heel leuk dat nu dat op een carnavalistische manier doen. Ik bedank je voor het werk wat ze deze en nog blijft doen. Ja. Dus geef gewoon om dit. Ja, dat is ook emotioneel onderzinnig. Ja, ik moet er ook zeggen, dat heb ik ook op de receptie metgemaakt. Er komen echt 2 verenigingen, de zusterverenigingen, die komen op receptie omdat ik dan een zakelijke band met hem. Ja. Die zijn 11 jaar, zij doet het fors. Nou, die vullen dat ook van, dat moet er even langs lopen. Als die dan weer die staan, dan denk je zo van, oh jongens, toch ziek. Ja, zeker. Dat is dat ook met. We hebben een paar beelden achterin gezet. Loop nog even naar kijken, is leuk. Ja. Leef nu, als ze aan Schummert aan carnaval denkt, dan denkt ze aan een persoon, Paul Derks. Och, Paul gaat het al wel met op de carnaval. Hij moest eens kijken. Dat G, dat oud fors G, dat wordt overal binnen een gebeurd. Ha Paul? Ja. Ga je amuseren? Ja, ik wil amuseren, ja. Oké. Fors G gaat aftreden, hè? Wat zit of niet? Nee. Oké. Ik ben geflasht. Best ik geflasht, kom maar. Best ik geflasht. Nu gaat het gebeuren, nu jongens, nu gaat het gebeuren. De rode loper gaat uit. En wij zitten in de rode loper. Dat gaat het gebeuren. Gekeken, moet ik even de biertje gaan? Och, wat een ook goed hier. Chic hè? Nou. Ik zeg het tegen, dit is allemaal gek hè. Magnifiek, ja, dit is een beleving. Volgens mij best overal wie betrokken in. Ja, ik ben wel overal bij betrokken. Ik vind het ook een geweldige optocht. Ja, dat dacht ik al. In ieder act komt ze voor hier. Ja, ik heb het al gezien. Ja, leuk voor nog een strak te kijken wie dat dan... Ja, grappig om te zien. Ja, goed, het is wel uitgebeeld, we hebben er ook in de uitzending al behoorlijk veel over gesproken. Ja. De ga als fors stoppen als voorzitter door. Ja. Wordt het logisch dat Pascal het zo overnemen? Ja, dat is wel logisch. En wordt ook gedragen in de vereniging, dat hebben we dit jaar ook. Ik begin met een zaak van ik doe het wat jij, maar steekt de vereniging door wat gans achter. Ja. Nou, als je dat op 10 aanzet en de kloterie, de ouderie, dan wil ze niet weten. Dat op de pastorie dit jaar, hè, na de mes. We hebben 2 jongens van de carnavalsvereniging waarschijnlijk ingesteeld over die overname van het voorschap. Dat is gefilmd. Nou, ik brul door van de lachen. Het is echt zo fantastisch mooi. Ja, en dat doen we doen. Dat is de familie Taarbroek. En dat heet het ook. Ja. Maar dat wordt wel mijn voorwaarde. Het moet wel gedragen worden in de vereniging. De kinderen dat zelf wel willen, maar best met z'n 11. Het is maar een kleine vereniging, 11 man. En je moet met alle 11 nazen dezelfde kant op staan, want anders lukt het gewoon niet. Logisch. Maar ik kom toch even terug gewoon naar G, want als fors, dan moest natuurlijk veel moeilijk. Hè? Op iedere gelegenheid moest ze een microfoon snappen en moest ze een babbeltje doen. En bereid je dat voor of kun je het gewoon te losse pols? Nou, ik bereid alles voor. Dat is toch mijn passie. Ik vind ook, en dat is ook wat ik wil overdragen naar Pascal dadelijk. Dat is heel belangrijk. Dat zeg ik ook in de jaarvergadering, je als jongenslid opzet niet de automatische piloot aan. We hebben in totaal, dat zal ik misschien raar en waar klinken, we hebben nu 4 afleveringen gemaakt van de Taarbroek. Ik wil de opdracht even moeten beschouwen.
Doe eens in een gok hoeveel oren beeldmateriaal van gemaakt hebben. 4 opnames. Laat ik de opdracht moeten beschokken. Dat is eigenlijk de eerste 3 afleveringen. Hoeveel beeldmateriaal dat wordt. Ja, 10 hoor. Nou, er zit binnen gewoon 12 oor beeldmateriaal. 12 oor? Ja. En nu toch nog eens een andere gok. Wieveel oren dingstig dat ze zelf gemoeld hebben van die 12 oor? Ja, 2 oortjes in totaal. Ja, er zit ook binnen gewoon 3 oor op. 3 oor? Ik wil het absoluut niet met plagen, want ik ben ook van mening dat ze als voorstel, als ze dan vooral moesten doen omdat het goed zijn. Nu komen we voor dich, komen we voor de vereniging moet in orde zijn. Ja, maar een aantal uur hebben ze er wel met geplogen. Ja. Ik heb er ook een beeldmateriaal van, ik laat het zien, dat is leuk. Heb je hem neer op Omroep Nut gezien, Lid? Wie ze bij jou naar binnen lepen met de rood. Geweldig. Oh, wie is het gezellig? Oh, Mickey is gar nichts zu tun. Miljard. Wo sind die Freunde? Achter uns. Ja, beste Taarbrug. Het is de 11e van de 11e. 1 uur later. En dan komt Vergeer weer terug het volgend jaar. Ik wil even met gewoon naar het leedjesconcours. Dat is altijd ook geweest zijn, denk ik. Heb je het leedjesconcours aanwezig? Ja. Goed, dan komt nummer 1, nummer 2, 4, 5 en dan komt nummer 8. De Taarbrug. Ja. Dan kom je tot een nummer. En de vrouw van mij zegt altijd, als je naar het Songfestival kijkt, dan heb je zich gevuld voor, wij de nummer gaat winnen. En ik zeg tegen mijn cameraman, dat wordt tegenwoordig toen bij mij, die gaan winnen. Ja, echt? Volgde ik toen al, ja. Ja? Dat wordt heel leuk Okay. nummer. Ja. Ik heb nog beelden ervan. Ik loop even kijken naar die beelden. Jongens en meisjes, de slager van dit jaar wordt de Taarbrug! Het vorig jaar met carnaval, toen wordt al eens gezag. Vergaan naar het Oktoberfest, gezag met een lach. Maar de lederhozen wordt al eens gepast. En de datum stond ook vast. Dat pleitje liep wel erg veel op ons Taarbrug van. Ik vraag me af wie komt ze daar? Doe in godsnaam aan de andere zijde. Dat vraag ik me niet af. Ja, ik heb in de wandelgangen gewerkt dat zich normaal ook metschrift aan zijn nummer. Ja. Dit jaar niet, dat is toch wel met geplaagd dan, als je nu gewonnen hebt. Ja, dat ben ik zelfs behoorlijk met je ploeg. Want ik heb ieder jaar eigenlijk een keer met geschreven. En dit jaar, ik zet maar een keer, dus niet waar, ik doe nog wel alleen. Terechte winnaar. En ik moet zeggen, ik heb natuurlijk het uurtjes gemonteerd aan het beeldmateriaal. Het liedje kon zich duruim op een gegeven moment. En ook ik zong het toes, ja, van mijn kinderen zongen het met toes. De vrouw zei, wat best er allemaal aan doen. Dus ik ja, dit is het winnend liedje. En ja, op een gegeven moment zat dat gewoon weer erin. Laten we samen kijken naar een compilatie die ik gemaakt heb van het liedjesconcours. Oké. Alle nummers achterin. Ik weet een plaats hoe ze altijd koud weer krijgt. Met een schoonglas en 2 vingers schoen. Kom, pak die pils en drink nu die glas leeg. Ik weet. Kankens weerhalen, de best nog geen greunen. Trek die neus, want doe best nu aan de beurt. Met carnaval komt ze voor het juist voorbij. Doe lekkere prie. De bent een lekker jacht. Dat is wat ik dacht. Voor dansen en rijden de ganse nacht. Pierre, dat werd erbij. Dit is op schwal of doe het vrij. Ik herinner me zo goed, het was met carnaval. De volksken naar me toe, jong kent ze die al. Weg, zeg ik hem, daar moet ik niks aan weten. Met die wil ik echt niet gaan en bijten. Hey jongen, mag ik je wat vragen? Ja. Wist ik wat gemeenschapshuis is? Burger Vreug, hinter in de box. In de tempel, de Pinsentempel, begint het feest alweer. In de tempel, de Pinsentempel. En met carnaval, dan schijnt de zon. En
En dat geeft ons energie voor het ganse jaar. Dan geeft weer alle dan weer alles op de kast. En dat brengt ons dan zo'n spas. Er is maar een plaats voor ons, daar gaan we op stap. Schöne de Engelstad, daar maakt weer een spas. De weg is gewoon aan en dan gaan we dan. De stemming zit erin, maak me doet die gekste day. Zitten wij verbinnenland en door mijn eerste pils gekauwd, vul ik het vaste lovensbloed weer gaan. En roep dan immers rondje hier, sta ik daar dan toevallig bij, dan sla ik goed fatsoen dat toch niet af. Het is vastelavond, dan begint die vanavond. Door nog spaghetti, dan gaan we naar heim. Het doet voor ons 4 dagen. Zit je nog vet, dan dans maar lekker met ons met een walsje of een polonaise. Wat maak je doet, het is fiassie. Dus geef maar gas en gooi je terug maar in de maas. Weer in de kater 3 dagen lang de pas. Stand toch niet zo verlegen. Vergeven gas, Lucas. Hier is naam onbekend met alles aan niks. Voor mijn spiegel zonder putjes op rie. Ieder strik van mijn penseel brengt mich weer van hier. Wow, wow. Dan sneed ik mijn ogen en ik draai mij even weg. Ik heb een jaar moeten wachten, dat beviel mich zo slecht. Oh, oh, wow. Goed Pascal, we zijn bij dich aangekomen. Ja. Ik volgens je ook al aan Patrick dat ik het over goed gelachen. Ik wil nog even van dich weten. We zijn natuurlijk niet overal bij geweest. Je bent ook op ziekenbezoek geweest. De jeugdcarnaval heeft zich afgespeeld. Ja. Sleuteloverdrag. Kun je ons een beetje over vertellen? Wie zijn ziekenbezoek en zijn jeugdcarnaval en zijn sleuteloverdrag, wie dat dan verloopt en wat er van activiteit is? Ja, het ziekenbezoek dat begint eigenlijk al met direct het eerste weekend nadat de prins is uitgeroepen en de gebruik voor de zaterdag en de zondag gevoerd tussen het uitroepen van de prins en de carnaval. Ja. En dan kreeg je dus alle lui die vanuit zomer naar een bejaardentehuis, een verzorgingshuis zijn gegaan, de gaan weer op bezoek. En ook de kranken in het dorp en de 90-plussers in het dorp. Die werden allemaal bezocht en dit jaar zijn het er, ik dacht 85 zeg je wij. Dan is je ziekenbezoek geweest en dan heb je ook jeugdcarnaval. Ja. Daar word je gewoon naartoe, want die jeugd komt natuurlijk ook een podium bij, hè, voor zich uit. Ja, donderdagavond begint dat eigenlijk. Dan hebben ze de carnavalsavond bij de wijver van de jeugdleden van de verenigingen, van de fanfare, turnclub, voetbalclub, Jong Nederland, Schutterie, weet je, met. Ja. Dat is een hele gezellige avond. Dan vrijdag is eigenlijk de hele dag ingeruimd voor de Schwalcarnaval. Voor de middag zijn dat de groepen 1 tot en met 4, na de middag zijn dat de groepen 5 tot en met 8. Ja. Zeg, jullie weten dat zich nu voorsfeur zo meteen. Heb je al wat suggesties gekregen van jullie? Van hey, dat moest loer door ons, nou kijk door ons. Ja, over het kallen natuurlijk, niet zo lang kallen. Maar dat wordt nemen in de kwinkslagen ook gezegd. Ja. Zeg, ik heb zelf, of althans in de optocht heb ik een act gezien. Die willen zich toch niet onthouden, die heeft ze ook het zelf ook gezien, maar ik wil eens gaan weten wat ze er zelf met gedaan. Carnaval de login, nummer 34, het is de optocht. Ook hier wel leuk om te zien, de klinkingen lopen lekker met. Trotse man van de jeugdprinses, zie eens aan. Het moet nog niet weer dat hier in Schwan dorp geen maar de jeugdprinses komen. Alle nu langs de optocht zijn we in het begin. En het gaat nog gebeuren. Ja, gebeuren. Ik kom met de nieuwe prins, met de nieuwe vorst, met Pascal heb ik een afspraak. En wij gaan een foutje regelen met die jeugdprinses. Nou, dat is nu het moment, hè.
Ja, nu is het moment, want ja, Gene gaat weg en de Pascal gaat er over. Hè. Daarom, ik neem meteen Frans pakken en mijn Pascal voor vergaderingen. Ja, Pascal, dit is een vuurstijl. Vuurstijl is concreet. We beginnen de jeugdprins en prinses in de deur. Dit is vrouw opportat. Dit is echt opportat. Hoe zegt je dat tegenover? Ja, ik denk dat het erom gaat wie echt er tegenover staan. Ja. Het gaat meer wie steeds het samen als vereniging er tegenover. En ik wil niet daar een discussie nemen, maar de suggestie is al in het verleden wel een zeker ook gewekt. Ja. En we hebben in Schummer nog immer de traditie van, we hebben een vrijgezelle prins, hij thuis woont, niet getrouwd, in de leeftijd van, om het even heel grof te zeggen, tussen de 20 en de 30. Ja. En als ze ook zus wie de kinderen van de basisschool achter de prins aanrennen, denk ik niet dat we daarin een gemis hebben van dat we niks te bieden hebben voor de lagere schoolkinderen van het dorp. Ja, mannen, het is prachtig om u te spreken over alles wie het geweest is de afgelopen maanden. Ik moet zeggen, veel als makers van die series, ik heb persoonlijk ook gigantisch genoten wie het zich hier in Schummer allemaal ontplooit. Het maken op zich van zo'n programma's, van zo'n serie, is leuk om te maken. Je gaat ook natuurlijk een hoop mis. En er wordt een hoop geanceneerd natuurlijk. Hè. Dat gaat allemaal mooi achter elkaar. Ik heb een paar leuke beelden achter elkaar gezet van dingen die niet lekker lepen, of iemand leeft door het beeld, of het beeld wordt niet gehoord, of terwijl het bloopers. Ja, bloopers, dat is een nummer. Ja. Gaat forser. Ja, oké. Ja. Eten. Mooi. Goed. Dan kom maar in het beeld. Herkent. Oschemert is het dorpje, dat ligt ons aan het hart. De witte boerderiekes zijn onderom getart. Ja, kom maar. Ja, dat lukt maar. Ja. Ja. Chef van Wiet. Is de cameraman van Wiet? Ja? Ja, beste taalbreukjes. Hier gaat het gebeuren, dat is ongelooflijk. Onze prins Kars. De vrienden hebben het vorig jaar in de optocht uitgebeeld met Kars, een hele grote afdeling 1, of aflevering 1. Compliment wil geven. Nee, dat weet ik wel, maar dat spreekt zich even af. Dat ik dan met begin. Oké, zo dat is goed. Ja. Sorry. Ja. Nee, ik wil even op dat Patrick zegt van, spreek even. Dat is 3 jaar geleden, volgens mij. Oh. Wacht ja even, ik ga die vraag even stellen. Ja. De geluidsman en de zetters dan dat achterin, soms met stukjes. Stukjes troet of gaat sneller. Ja. Ja, het hoort wel goed. Oh. Ja. Het is goed, hè? Zodat het voor de kamer moet staan, hè? Dan wordt eigenlijk zo'n autocue. Ja. Ik ben een draai moed. Ja. Hou rustig aan, ik kan ze worden. Ja. Goed, ja? Ja, kan maar. Oké. Zeg, wie loopt het dan verder? Want dan heb je de pijl. Ja, precies. Het is niet zo dat ze bij iedere vereniging moesten de bij zijn of kidshuis die bij één vereniging zijn, maar dan moest wel een beetje de zin vertellen. En meestal zijn het wel lui die en dat ook weer wat. Ik ga maar uit, ik heb er geen probleem. Toch nog eens een keer van, nou ja. Je moest een opmerking met jou moeten voorstellen. Wat zou ze absoluut niet meer willen over doen? Absoluut niet meer zo willen doen, ja. Ik zei net, dansen. Nee, dat doen we even nog eens. Heren, we zijn aan het einde gekomen van, ook van deze aflevering. Aan het einde gekomen van deze serie Carnaval bij de Taarbreuk. Voor mij, ja, ik meen het oprecht een beetje leid, want het is voor mij een afzetting van een paar leuke maanden, wat ik ook zelf ervaren heb. Patrick, verdicht nog even die hoogtepunt van afgelopen jaar. Iedere dag wordt een hoogtepunt, want iedere dag, dat zal ze niet nog een keer wetmaken als de prins is geweest. Ja, nou, dat is een prachtig antwoord. Geen. Ja, voor mij natuurlijk wie ze mij eens bijna oud vorst gedragen hebben in de optocht en op de zittingen en op de receptie. Ja, één woord vol lof. Ja. Fantastisch.
Maar toch nog één keer aan niks voor, want ik heb juist gezegd van er zijn er veel, maar hebben ze één specifiek wachtpunt. Ja, dit jaar het weer, hè. Het weer, ja. Ik kan het niet zelf regelen, maar ik denk als wat we kunnen regelen, over het niet beter kunnen doen. Het weer voor fantastisch. Ja. Heren, ik wil u bedanken voor de gastvrijheid die weer als omroep Grootneut hebben mogen ervaren bij u. Ik vond het een eer met alle techniek wat achter de schermen zit, dat zijn de kiekers uiteraard iets aan vaak. Een bier en bezig te mogen zien. Ja, mijn dank daarvoor. Ja, Patrick, en dan willen we ook meteen naar inschitten door ook u te bedanken. Onvoorstelbaar de tijd wat hier de insteek om dat aan de lui te presenteren in Grootneut. Eén groot compliment. Daar wil ik heel veel applaudisseren. Dank u wel. Ja. Ik wil u ontvangst ook voor alle techniek die erachter steekt, dat zit de kieker uiteraard niet. Voor u als kieker, ik wil u hartstikke bedanken voor alle steun die we gekregen hebben via Facebook, via mail, dat ik het zo'n prachtige programma's vond. Ik wil u wederom bedanken voor het kijken en Gert tot de volgende keer.